van je linkerhand. Mark in het wasstand. Hij zit in 4, 4000. Mark net van je volgende deze. Hij zit met het goed, dit is met je vrouw. Mark net voor, dan kan je 4 meter deze gaan. Mark net voor, 4000. En keer voor van 4 deze. Bijna die daar gaat geven. Number 4, 4. Right, over here. Dames en heren, denk je hier, say no. Kijk mooi, vanaf 18. Say draagkracht, spel away, fallback away, for faster away. Say draagkracht in dit begin. 35, in there, first. Right, ladies and gentlemen, here we go. What do you say? Starting now, Shirley, 3000 first side. 3 race line is out of the round there, the other, the end line. Draagkracht is out of the together. 2000. Excellent one. Let's go. Have a good